talrijke inzamelingsacties voor Turkije in onze provincie. Allahu Akbar. Ook tijdens het vrijdagmiddaggebed in Nijmegen staan ze stil bij de ramp. Ja, dat is bijna niet te beschrijven. Zo mooi is dat. Niet alleen boeren, maar ook industrie en verkeer moeten minder stikstof gaan uitstoten. Maar daarbij is nog steeds onduidelijk wie de piekbelasters zijn. En plannen voor een herbestemming van het iconische pand van Centraal Beheer in Apeldoorn willen maar niet van de grond komen. Het lukt niet vanwege het succes van het ontwerp. Zo zou je het kunnen zeggen, ja. Goedenavond. De talrijke inzamelingsacties voor de aardbevingsramp draaien op volle toeren. Sinds de ramp begin deze week wordt er op allerlei manieren hulp geboden. Vooral door de Turkse gemeenschap die zich nauw betrokken voelt bij de nabestaanden en slachtoffers van de ramp. Zo bleek ook tijdens het vrijdagmiddaggebed. De gebeden van vandaag zijn sowieso voor alle slachtoffers van de aardbeving. De overledenen, de mensen die nog steeds onder het puin liggen. Die mensen die in het ziekenhuis liggen. Maar ook voor alle mankracht die daar nu met mannenmacht aan het werk zijn. Om hopelijk nog steeds overledenen om die puin uit te halen. Allahu Akbar. De dag na de aardbeving is het Turks Cultureel Centrum Nijmegen begonnen met het inzamelen van geld. Met de verkoop van pizza's en allerlei andere acties. Iedereen hier in de moskee zet zich in om de inwoners in het getroffen gebied te helpen. Ja, er komt echt van alle kanten komt er van, hey, ik wil zo helpen, ik wil zo helpen. Dus dat is echt heel mooi. Dat is bijna niet te beschrijven. Zo mooi is dat. De gevolgen van de natuurramp zorgen voor grote verslagenheid. De hulpacties, zoals ook hier bij de Alevitische Vereniging in Nijmegen, waar kleding en spullen worden ingezameld, geven een klein beetje houvast. Ik kan niet thuis blijven zitten. Ik moet gewoon wat doen voor die mensen daar. En zoals je ook ziet, zijn ze alweer bezig met de perpers en de laaien en de dozen. Dus het raakt je wel. Als je dit zo ziet, raakt het je heel, heel zeker. Het zijn allemaal onze families, onze kinderen. En daar gaat het om. Het kabinet zal vandaag met meer informatie komen over de stikstofaanpak. Het gaat dan onder meer om piekbelasters. Maar het kabinet heeft meer tijd nodig. Onze verslaggever Gerwin Pelen staat op de redactie. Ja, Gerwin, dat is niet voor de eerste keer hè, dat ze meer tijd nodig hebben. Nee, eerst was het januari, toen werd het februari en nu is duidelijk dat het pas in april komt, die duidelijkheid. Het gaat dan om piekbelasters, dat zijn bedrijven met veel impact op de natuur. Dat zijn er ongeveer 3000, maar welke bedrijven dat nou precies zijn, dat is nog steeds niet duidelijk. En dat is bijvoorbeeld voor agrariërs wel belangrijk om te weten of zij een piekbelaster zijn. Die onzekerheid die raakt mensen, die raakt boeren, ook Eefje Meijhuizen uit Ermelo. Aan de ene kant spannend van wat komt er nou weer op ons dak. Wetende dat je eigenlijk ook straks niet meer weet dan dat je nu weet. De boerin merkt dat dit soort dagen waarop de politiek met nieuwe informatie over de stikstofaanpak komt, mensen in haar hele omgeving bezighoudt. Wij hebben een kleine boerderijwinkel en bijna een van, als je mensen spreekt is de eerste vraag, en moeten jullie hier weg? Dus je wordt op die manier ook nog wel heel constant bij bepaald. Dat mensen met je meeleven en denken van ja, nou zouden ze hier weg moeten. Maar ook als je met collega's praat, het is gewoon wel een item, zeker. De onzekerheid is er inmiddels al jaren. Meijhuizen heeft in die tijd manieren gevonden om haar leven er in ieder geval niet door te laten leiden. Maar makkelijk is dat niet. Wij zijn positief ingestelde mensen, dus wij gaan gewoon door. Maar het vreet af en toe wel aan je, ja. Ja, Gerwin, is er dan helemaal niets duidelijk geworden vandaag? Ja, dat wel hoor. Het kabinet maakt vandaag bekend dat ook de verkeer en de industrie minder stikstof moeten gaan uitstoten. Dat is belangrijk voor de uitstoot, maar ook voor het draagvlak. Want veel boeren hebben al lange tijd het gevoel dat zij als enige moeten opdraaien voor de problemen van de stikstofcrisis. Gerwin Pelen, dankjewel. Ja, het pand is wereldberoemd, het voormalige kantoor van Centraal Beheer in Apeldoorn. Het staat alleen al jaren leeg omdat het maar niet lukt om er een nieuwe bestemming voor te vinden. Dat is allemaal te zien in de documentaire The Proof of the Pudding, die zondag in Apeldoorn wordt vertoond. Ja, het doet echt pijn. In de documentaire zien we de beroemde architect Herman Hertzberger worstelen. Zijn beroemde pand staat al jaren leeg en verpauperd. Het vinden van een nieuwe invulling wil maar niet lukken. Ik zag druppels. Ja.
Hoe anders is het in de jaren 70? Het gebouw wordt een icoon in de architectuur. Het staat in alle architectuurboeken. Elke student bouwkunde in de wereld krijgt met dit gebouw in zijn lesmateriaal te maken. Door een openbouw is er ruimtelijk contact met boven- of onderliggende verdiepingen, waardoor een zekere mate van verbondenheid ontstaat. Dat was voor Herman ook echt een uitgangspunt, dat er ruimte was voor ontmoeting. Nadat Centraal Beheer 10 jaar geleden verhuist, ziet een projectontwikkelaar wel brood in het pand. Maar ontwerpen van architect Hertzberger belanden keer op keer in de prullenbak. De open ruimtes aan de binnenkant, een soort straat, blijken niet geschikt voor woningbouw en zijn dus financieel niet rendabel. En dat is natuurlijk een enorm paradox, want die straat is in feite de uitdrukking van Herman's sociale visie op wat een gebouw kan zijn. Apeldoorners vragen zich al jaren af wanneer het nou eindelijk opgeknapt wordt. Het lukt niet vanwege het succes van het ontwerp. Zo zou je het kunnen zeggen, ja. Er wordt weer gewerkt aan een nieuw plan. Volgens de projectontwikkelaar is die voor 80% rond. Een aangebouwd atrium wordt momenteel gesloopt. Zometeen, het is vandaag warme truiendag om het milieu en de portemonnee te sparen. In Arnhem bedachten ze een variant. Dus wij hadden bedacht, een dekentje op de bank is daarbij ontzettend lekker. Een opslaggebouw van camping Landgoed Old Putten in Elburg is afgelopen nacht uitgebrand. Hulpdiensten hadden moeite om de brand te bereiken. Ze moesten namelijk eerst nog een dichte slagboom openknippen. In het gebouw stonden gasflessen in brand en de vlammen spoten meters de lucht in. Na uren blussen was het vuur uit. Het is niet duidelijk hoe de brand is ontstaan. Voor zover bekend zijn er geen gewonden. Agenten hebben woensdag een verdachte te voet achtervolgd door Tiel. Tijdens een controle van een voertuig op het Westledenplein werd een stroperige vloeistof aangetroffen. En toen nam de bestuurder de benen. Hé, hey, staan blijven! Je wordt getaserd! De vlucht was maar van korte duur. Heeft geen zin! 2 straten verderop werd de man aangehouden. Hij bleek onder invloed en in bezit te zijn van drugs. Staan blijven! Vitesse lijkt weer toekomst te hebben in stadion Gelredome. Na een kort geding vandaag in Arnhem gingen alle partijen met elkaar in gesprek over een nieuwe huurovereenkomst. Vitesse vindt dat ze te veel betalen en zegt er daarom de huur op. De zitting werd urenlang geschorst en een deal lijkt dichterbij. Sander Maassen van de Brink was de hele dag erbij in de rechtbank. Ja, Sander, is er nu definitief duidelijkheid gekomen? Ja, daar lijkt het wel op. Vitesse en Gelredome zaten vanochtend urenlang kibbelend tegenover elkaar in de rechtbank. Totdat de rechter eigenlijk zei, is het niet beter als jullie nog een keer met elkaar in gesprek gaan? Nou, dat gebeurde dan ook tijdens een urenlange schorsing. En dat heeft goed nieuws opgeleverd, zo lijkt het. Vitesse en Gelredome lijken namelijk een nieuwe huurovereenkomst te gaan afsluiten tot 2030. Wat die overeenkomst inhoudt is nog niet helemaal duidelijk, maar Stadion Gelredome bevestigt dat ze daarmee bezig zijn. Vitesse houdt zich nog wat op de vlakte. Directeur Pascal van Wijk wil er nog niet te veel over kwijt, maar hij zegt dat er hopelijk voor woensdag meer duidelijkheid is. Sander, dankjewel. Ja, de jaarlijkse warme truiendag is actueler dan ooit. Een dikke trui aandoen en de verwarming lager zetten om zo energie te besparen. Goed voor het milieu en voor de portemonnee. In Arnhem is er een variant op bedacht. In plaats van warme truien zijn er warme dekens. Hier in het Naaicafé zijn Arnhemse buurtbewoners zelf aan de slag. Van oude stoffen worden eerst vierkante lapjes gemaakt. Om dan voor warme truiendag een warme deken te maken voor je medemens. Die het financieel moeilijk hebben. Mensen die het wat minder hebben, met rekeningen zitten. Een hoge energierekening bijvoorbeeld, waardoor de thermostaat omlaag moet. Dus wij hadden bedacht, een dekentje op de bank is daarbij ontzettend lekker. Dus die dekens van restjes stof en wol worden uitgedeeld aan mensen die wel wat warmte kunnen gebruiken. Nu zit er lekker warm bij straks op de bank, hè? Zeker weten, ja heel mooi. Ja. Want heeft u de thermostaat ook al iets lager staan? Ja. En dan is zo'n deken meer dan welkom? Ja, zeker weten. Het maken van de dekens brengt de buurtbewoners ook nog eens dichter bij elkaar. Heb je ook weer verbinding en mooie gesprekken, kop thee erbij en handwerken sowieso verbindend. Ja, mooi initiatief. Dan nog het weer. Kijken of het koud wordt voor zo'n dekentje. De mist en kou hielden deze visser in ieder geval niet tegen om het water op te gaan vanochtend. Vanavond en vannacht is het wel bewolkt. Het blijft droog en de temperatuur daalt naar een graad of 3.
Morgen blijft het bewolkt, maar later op de dag kan de zon doorbreken met hier en daar een spatje regen. Het wordt 8 tot 10 graden bij een matige westenwind. Zondag hetzelfde weerbeeld en het wordt dan 9 graden. Na het weekend dan krijgen we meer zon, het blijft droog. De temperatuur gaat overdag omhoog, maar de nachten die worden weer wat kouder. Straks na de reclame dan kunt u weer kijken naar de Week van Gelderland met Klaas Drupsteen. Ja, Klaas, waar gaan jullie het over hebben? Hey Linda, hoe houdt de onvoorstelbare ramp in Turkije en Syrië veel mensen in Gelderland bezig? Ernst Daniël Smit laat in een ontroerende film zien hoe hij leert omgaan met de ziekte van Parkinson. En als sportvisserij een mannensport is, hoe komen we dan in Gelderland aan meerdere vrouwelijke wereldkampioenen? Je ziet het in de Week van Gelderland met ook nog oerswingende muziek van de Balkanova Orchestra. Tot zo. Ja, bijzonder dat we in Gelderland zoveel vrouwelijke wereldkampioenen in de sportvisserij hebben. Nou, tot zover deze nieuwsuitzending. Meer nieuws vindt u in onze app en op de site. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.